Squalle Lindestein in Beesterweg. Een squalle voor speciaal onderwijs voor bijen en jongeren van 4 rond de 20 jaar die het handicapt of lang ziek binnen. De halfjarige Mike uit Oerterp zit er al zond de beukersqualle. Voetballen, basketbal en voor de achterin alleen, als je niet best joggen, dan kun je daar alleen voetballen. Maar financiële stiepen van €8.000 van de Johan Cruijff Foundation is het Grieze taxiplein verloren in een veld met kleurige lien, maar baskets en goals. Die moeten de bijen verliezen om meer te bewegen. Kinderen bewegen gewoon veel minder dan dat het vroeger het geval was. En wij voelen dat we daar ook een stukje verantwoordelijkheid voor moeten nemen. Dus wij willen ervoor zorgen dat kinderen in ieder geval op school, voor en tijdens en na de mogelijkheid hebben en ook uitgedaagd worden om meer met elkaar te sporten, te spelen en te bewegen. Een plein Marlien dus, dat is het idee. Squalplein 14 neemt de stichting dat, naar het regnummer van Johan Cruijff, oprichter van de stichting. Nou binnen landelijk 30 squalen was zo'n speciaal squalplein, oer een ier maar dat er 2 keer zo volle wezen. Het jouwt de band meer duidelijkheid vindt de stichting hoe wet je voetballen kennen of wet je restig touwtjes springen kennen. En Mike is er manjes. Ja, ik vind het wel handig. En als je weer direct goed heen en dan zeggen ze, je zit weer in de paard. Lindestein docht al 14 jaar projecten met de Johan Cruijff Foundation. De squalle woede er hem graag wat waarom dwan, maar voor skate putjes hadden bij een €2254 op garra.